vraag dit keer luidt: hoeveel sponsoren heeft Stichting Scoren in totaal? Is dat antwoord A? Zie je? Is dat antwoord B? 30. Is dat antwoord C? 60. Of D? 84. Ga in de site www.stichtingscoren.nl en zeg daar het antwoord. Ontzettend. Hoeveel sigaretten zweren Jack rookt Koos Johannes Brandsma op 1 dag? Is dat 1? A. 10. B. 20. C. 40. Of D? Een heel pakje check. De werk is bijvoorbeeld net, maar er wel een ontzettend soort. Dus we schatten in dat het ongeveer een pakje per dag is. Oh, het was nog niet trouwens echt.